we zagen La Dolce Vita. We zijn hier de afgelopen jaren al vaker langs gereden. En dan denken we, ja, zullen we wel, zullen we niet? Volgens mij hebben we zelfs een keer aangebeld al, jaren geleden. Toen was er niemand thuis. En nu ben je er. Ik ben er, ja. Wat is La Dolce Vita volgens jou? Ja, het zoete leven in het Italiaans, hè? Ja. Ja, mijn partner is een enorme Italië-fan en daarmee ik de afgelopen jaren ook. En hebben wij onze tuin in Italiaanse sferen ingericht. En mijn man is hovenier, dus die weet er wel raad mee. En die tekent tuinen inderdaad. Dus wij zeggen altijd, aan de buitenkant is het misschien niet helemaal het plaatje wat je verwacht bij een standaard rijtjeshuis. Maar aan de binnenkant is het plaatje wel compleet. Dus, Is het wel een standaard rijtjeshuis? Nee, nog steeds niet. Maar is het wel meer de mediterraanse sfeer die we hebben geprobeerd neer te zetten. Dus ik zou jullie vooral willen uitnodigen om aan de binnenkant van de tuin. Serieus? Ja, kom kijken. Is dat hier om dat hoekje zo? Dat is hier om het hoekje. Nou, ja. Ga voor. Dat doe ik. Op de blote voetjes. Op de blote voetjes. Oh, kijk nou toch wat leuk. Dan had ik het natuurlijk helemaal tip-top in orde gehad, want zo is mijn partner. Oh ja? Ja, Die is van de tip-top. Die is van de tip-top, inderdaad. En je maakt gewoon even zelf een vensterbankje. Nou ja, het is... ik denk dat het niet voldoet aan de standaard van mijn partner, maar als hij het er niet mee eens is, dan moet hij het volgende keer gewoon zelf doen. Dus we hebben een hele fijne kleine tuin. En daar zijn we heel blij mee. Inderdaad, het is... Met een prachtige pizza-oven. Ja. Ja. Allemaal zelf gemaakt? Allemaal zelf gemaakt. Oh, dus wie metselt er bij jullie? Mijn partner. Ja, die is van alle markten thuis. Die is hovenier en metselaar en elektricien en die kan het allemaal. Hoe heet hij? Mike Teunissen. Mike. Ja, hij heeft een eigen bedrijf, Made by Mike inderdaad. Oh, en, ja. Ja. Maar ik had nog zo gehoopt dat je geen namen zou noemen, maar goed. Knip het er maar uit, ja. Nou, in dit programma, wij knippen niet. Helemaal goed. Dus wij willen graag, wij maken een uitzending van 12 minuten. Oké. En daar doen we verder niks meer aan. Ja. Dus het is echt Sandra zoals ze is. Oké. En de kids, waar zijn die? Die zitten natuurlijk op school, gelukkig. Nou ja, dat weet ik niet. Ik weet niet hoe oud ze zijn. Ze zijn 11 en 13. Oké. Dus de oudste zit op middelbaar onderwijs, net aan de overkant in Brabant. En de jongste hier in Mook, op het basisonderwijs. In Kuik? Ja, in Kuik. In Kuik? Ja. Ja, net even de Maas over. Ja, dus die maakt sinds een jaar gebruik van de fietspont. Of van de fietsbrug, sorry, niet langer meer van de pont. Dus dat... Is dat de brug in Gennep? Nee, er is langs het spoor een brug gekomen, een fietsbrug. Oh ja? En die verbindt Kuik eigenlijk met Nijmegen, met een snelfietspad. En dat is ideaal. Dus er gaat steeds meer jeugd vanuit deze kant naar Brabant op school. En, is dat dan met een e-bike? Nee, het is een heel klein stukje. In feite kijk je recht op het Melet College in Kuik. En het is maar een klein stukje. Oké. Heb je 2 jongens, 2 meisjes? 2 jongens. 2 jongens? Ja. Hoe heten ze? Jesse en Niek. Ja, Jesse en Niek. Je moest er even over nadenken. Ik moest er nadenken. inderdaad even over nadenken. Ja, wie is de oudste? Jesse. Jesse. Die gaat naar het middelbaar onderwijs in Kuik. Oké. Ja. Dus die heeft weinig schoolgenoten het afgelopen jaar. Maar desondanks doet hij het hartstikke goed en heeft hij het naar zijn zin. En dat is het allerbelangrijkste. Ja, want ze hebben het zwaar gehad, hè? Ja, misschien nog wel eigenlijk. Nou ja, ze hebben er bij mij niet heel veel onder te lijden gehad. Dus, want? Ja, nou ja, weet je, ze hebben hun vrienden mogen zien. Ze waren natuurlijk in een redelijk gunstige leeftijd. En het is allemaal in het dorp doorgegaan. Dus er is een balletje op straat getrapt. En misschien is dat het dorpse wel. En er is toch met elkaar afgesproken. En we hebben leuke dingen gedaan. En ja, ze hebben niet heel veel last gehad van het niet onderwijs hebben. Ze kunnen alle twee goed meekomen. Ja. Dus het zijn gewoon vrolijke jongens gebleven. Ja, precies. Oké. Ja. Hey, wat doe jij trouwens? Ik werk als zorgcoördinator in de psychiatrie. Nog 2 hele weken. En dan ga ik voor de GGD Nijmegen wel werken, Gelderland-Zuid. En ga je daar ook vergelijkbaar werk doen? Ik ga met een vergelijkbare doelgroep werken. Dus ik ga mensen met een beperking, al dan niet psychiatrisch of een maatschappelijke opvang indiceren om te kijken of ze in aanmerking komen voor beschermd wonen. Oké. Ja. God, dat lijkt me best. Dus jij moet die afweging maken ook? Ja, ik ga die afweging. Ik ga een advies uitbrengen. Oké. Ja, en de gemeente Nijmegen maakt de afweging. En dat doen ze voor 18 gemeenten tussen Tiel, Culemborg en Nijmegen.
Dus ik ga me toch wat meer op het Nijmeegse richten, ondanks het feit dat we in Noord-Limburg wonen, inderdaad. Ja. Maar dat is natuurlijk wel, hoe zou ik zeggen, belangrijk werk. Ja, Want jij moet een advies uitbrengen en dat moet je natuurlijk naar eer en geweten ook doen, hè? klopt. Ja. Want je kunt mensen niet als een schabloontje tegen het licht houden. Nee. Dus daar komt een stukje ervaring bij kijken en daar komt een stukje psychiatrische kennis bij kijken en daar komt mens-op-mens contact bij kijken en uitvragen. En, ja. Dus je gaat niet over 1 nacht ijs? Nee, ja, nou goed, ik moet nog gaan starten natuurlijk. Nou ja, ik neem aan dat je weet wat er op je afkomt. Ja, ik denk dat ik een goed idee heb. En ik denk dat het ook een functie is die me goed past. Ja. En krijg je dan ook genoeg tijd om mensen... Ik ga ervan uit. Oké. Ja, ik denk dat ik de tijd wel ga nemen. Ja. Ja, ik zou dat als ik Als zo'n voorwaarde. werk zou moeten... Ja, ik zou dat als een belangrijke voorwaarde Ja. toch wel... Ja. Volgens mij is er op dit moment enorm veel concurrentie als je solliciteert op een... heb je gesolliciteerd? Ja, ik heb gesolliciteerd. Ja. Had jij ook die indruk dat er veel kapers op de kust waren? Nou ja, weet je, er zijn heel veel vacatures in de zorg op dit moment. Het valt toch een klein beetje in de zorghoek, ondanks het feit dat het een vacature is bij de gemeente. En daar is natuurlijk nog steeds heel veel vraag naar zorg. Dus ja, er zijn veel kapers op de kust. Maar we hebben nog steeds heel veel mensen in de zorg nodig. Ja. Maar je had niet het gevoel dat je... hoe vaak ben je op gesprek geweest? Ik ben 1 keer op gesprek geweest. Wow. Ja. En toen waren ze er al uit? Nou, Of was jij er het al is een uit? lang verhaal, maar ik was eruit. En uiteindelijk zij ook. Oké. Ja. Oké. Ja. En hoe lang heeft die hele procedure geduurd? Nee, vrij kort. Een maand of zo. Ja. En ik ken deze organisatie al vanuit mijn huidige werk. Het RIBW, Nijmegen en Rivierenland. Dat scheelt ook. Dus zij kenden mij al en zij kenden onze organisatie. Dus ze wisten al een klein beetje wat voor soort vlees ze in de kuip hadden. En dat scheelt natuurlijk een hele hoop. Ja, Mike is nu aan het werk, neem ik aan. klopt. Ja? Ja. Jij zei eigenlijk min of meer vanzelfsprekend... Mike is helemaal gek van Italië. En ik dus eigenlijk ook. Dat kwam een beetje over. Zo van dat het je opgedrongen is. Maar dat is niet zo. Nee. Ik ben erin gegroeid, laten we dat zeggen. En ik vind het lekker overal waar de zon schijnt. En hij is vooral Italië-fan. Waar komt dat bij hem dan vandaan? Ging hij vroeger met zijn ouders al Nee. daarop? Nee, ja, hij is verliefd geworden op het land. Toen hij daar was? Toen hij daar was, ja. Ja. Specifiek plekje? Streek? Nee, ook niet. Nee, hij heeft het olijvenplukken ontdekt. Dus hij gaat 1 week per jaar Och, soort van retraite? retraite, maar dan een doe-vakantie inderdaad. En ik hoop dat het er dit jaar weer van mag komen. En daar ga jij mee? Nee, ik ga niet mee. Nee, dat is zijn ding. Oké. En dat gun ik hem enorm. Om onder het Italiaanse volk lekker authentieke olijven te gaan plukken en een wijntje te drinken. En 's ochtends met elkaar te starten en op een andere manier het land te mogen zien. Nou ja, dat is denk ik ook het geheim van een goede relatie. Elkaar de ruimte geven. Hè? Ja. Heb jij ook van die dingen die je heel graag voor jezelf doet? Omdat hij 1 week weg geweest was, zei ik tegen mezelf, dat doe ik ook 1 week. Dus ik ben inderdaad 1 week naar de Canarische eilanden geweest. En dat is ook heel goed bevallen. Ja. Wat heb je daar gedaan? Gewandeld? Niets. Ja, Niets? Ja, ik heb inderdaad heel veel gewandeld. Ja, was lekker. Ja. Even een weekje alleen ertussenuit en met niemand geen verantwoording. In je mijn uppie? uppie. Ja, vond ik heel spannend. Ik dacht, of het bevalt me niet, of ik kom als herboren terug. En dat was met name het laatste. Ja, dus, en dan loopt het hier ook allemaal gewoon door. Ik heb een partner die nergens zijn handen voor... of die nergens zijn handen aan bang is om zijn handen vies te maken, zo moet ik het zeggen. Okay. Dus- Koken kan hij ook? Kan die ook, ja. En hij regelt het met de mannen allemaal hier in huis. Welk eiland was je? Van de Canaren? Fuerteventura. Ah, Het is niet het soort wandeleiland waar ik op gehoopt had. nee. Ik had me niet heel goed ingelezen, zeg maar. Ja, Nou, Ja. weet je dat ook weer voor altijd? precies. Ja. Ja. En met het gezin, gaan jullie dan ook als vanzelfsprekend elk jaar naar Italië? Nee, we zijn ook wel eens naar Griekenland en naar Spanje en naar Frankrijk geweest. Maar dit jaar gaan we hopelijk weer vliegen naar Italië. Welke streek? We vliegen op Rome. En we gaan de eerste week wat naar boven en de tweede week zitten we rondom Napels. Ja, dus we huren een autootje. Rondom Napels? Ja. Kon wel eens warm worden dan in de zomer. Ja, we kunnen er goed tegen.
Ik vind het heerlijk, dit weer. Ja. Ja. En de jongens ook. En de jongens ook, ja. Ja. En wie is tot slot, wie is de grote pizza-specialist? Nou, inmiddels wij allemaal wel. Ja. Dus we hebben standaard pizza deegbollen in huis en tomatensaus in huis. En als het enigszins kan, dan gaat de pizza over aan. Maken jullie het deeg zelf? Nee, inmiddels niet meer. Niet meer? Moet ik eerlijk bekennen, nee. Nee, dat hebben we heel lang gedaan. Totdat we erachter kwamen dat de groothandelbollen hetzelfde gewenste effect hebben. En zijn we ermee opgehouden. De groothandelbol. Ja, de groothandelbol in de diepvries, altijd op voorraad. En dat betekent dat hij aan het einde van de werkdag ook gewoon aan kan. Is hij hout gestookt? Ja.